zingen meer. Ik denk dat er meer dan 30.000 wapens op de wagen waren van het feest van Louis buiten. Het hele speelgoed wat er allemaal was. Mannen, merci. Dan zijn we altijd. Welkom hier op de Marikuur, Radio en uiteraard nog de reactiesfeer van ons festival van GMP en zo. Hier op de voorraad in Winstompen. Alles even, de laatste meters van Valentijn de Eerste. Ik wil zeggen, bedankt voor uw aanwezigheid. Het was zeker hartverwarmend, niet alleen voor ons, maar ook voor onze Valentijn, onze stadsvriend en onze jeugdprinses Kiara. Als u naar huis gaat en behouden thuiskomst, blijft u het tongeren, zoveelste beter, zoveelste liever. Ik zal zeggen, hou het veilig en waarschijnlijk, of hopelijk, zien we elkaar terug op 26 en 27 februari voor het carnaval gebeuren 2022. Behouden thuiskomst en tot de volgende keer. Dank u wel.